Goedenavond, u kijkt naar Zeeland Nu, het nieuws en weer van vandaag, 13 mei, Hemelvaartsdag. Het is absurd. De prijsverschillen tussen Zeeuwse benzinepompen en die in België lopen weer flink op. Inmiddels scheelt het ruim 30 cent per liter als je vlak over de grens gaat tanken. Dus ja, dat is de moeite met een volle tank. Dus dan kan je inderdaad even van heen en weer rijden. Ik kom uit Axel. Nou, ik kom even tanken omdat het 30 cent goedkoper is hier. Ja. Dus ja, het is wel de moeite om te rijden, hè? Dat scheelt behoorlijk. Ik denk 35 cent een liter of zo. Ik weet niet precies. Doet u het daarom ook, hier tanken? Dat is wel de reden, ja. Maar normaal tank ik wel gewoon in Terneuzen, want ik rijd nooit naar hier als ik niet naar België moet. Toch doen heel veel Zeeuws-Vlamingen dat juist wel. Want op een volle tank scheelt het al gauw zo'n 15 euro. De afgelopen tijd, toen de grens dicht was, heb ik het niet gedaan. Maar ja, het scheelt nu weer gewoon te veel. Ja, ik doe het eigenlijk al heel vaak. Eigenlijk altijd. En wat ga je met geld doen, wat je nou spaart? Nog geen idee. Ik denk ook niet dat je het echt merkt. Maar het is meer het idee, hè. Dit is hem. Nummer 1. Danny Vera staat met zijn nummer Rollercoaster voor de derde keer op rij bovenaan in de Zeeuwse top 40. De lijst met de 40 populairste nummers van Zeeuwse bodem werd vandaag voor de 15e keer uitgezonden bij Omroep Zeeland. Dit jaar eindigde Bluff op de tweede plek met Hier aan de Kust. En Oceaan van Raccoon eindigde op de derde plaats. Dit jaar waren er ook weer veel nieuwe nummers. 19 nieuwe dit jaar. En nou, dat is elk jaar wel ongeveer de helft. En dat vinden wij juist heel leuk, want dan is er heel veel vernieuwing. En dan blijft het ook spannend om te luisteren. En er werd dit jaar ook heel veel gepleit voor een top 100. Nou, we hebben nu 15 jaar de Zeeuwse top 40 gehad. Dus ja, misschien is dit het moment. En dan vanaf volgend jaar de Zeeuwse top 100. Jan van As uit Middelburg is het helemaal zat. De overlast die veroorzaakt wordt bij de bouw van de nieuwe woonwijk Essenveld recht tegenover zijn huis. Het bestemmingsplan was vastgesteld en zo be it. Maar de overlast die daarna plaatsvindt met het hele opleveren, de grondaanvoer en het transport, dat is buiten de proporties. Van As snapt dat bouwen nu eenmaal wat overlast geeft, maar vindt dat er te weinig rekening wordt gehouden met de omwonenden. Bulldozers, grondaanvoer. En ze moeten 200.000 kuub plaatzand en grond aanvoeren om de zaak op te hogen. Want het was één groot moeras, een groene long, waar ik heel blij mee was. Het was rustig, vogeltjes, koeien, konijntjes. Het was gewoon een soort walhalla om hier te wonen. Dat was de reden dat ik hier uiteindelijk voor heb gekozen bij de realisatie van de Edelsumswijk. Verantwoordelijk wethouder Dekker laat desgevraagd weten dat er niet gebouwd kan worden zonder enige overlast, maar dat er zoveel mogelijk rekening wordt gehouden met de wensen van de omwonenden. Stilleggen, dat is geen optie, ik denk niet dat dat reëel is. Alleen men kan wel een stinkende best doen om de overlast te beperken en dat gebeurt absoluut niet. Een ludieke actie in Groede. De kerktoren was de afgelopen week 's avonds groen gekleurd. Die kleur verwijst naar de kliko die deze week door de gemeente wordt opgehaald. Er was namelijk verwarring in het dorp ontstaan over wanneer welke kliko opgehaald zou worden, omdat de blauwe bak opeens zwart werd met een blauwe klip. De bewoners vonden het een leuke grap. Mensen vonden het fantastisch. Sommigen zeiden al van we kunnen niet wachten tot de blauwe bak buiten moet. Dus ja, we zijn ons wel bewust dat we nu bepaalde verantwoordelijkheden hebben natuurlijk. Dus wie weet gaan we wel de blauwe bak ook laten zien. Maar daarna is het echt klaar. Ja, want het is toch op zich wel een goede actie dan, voor de duidelijkheid? Ja, dat zeggen wel meer mensen, maar die hoeven niet elke keer naar boven om die lampen te verstellen. Even geen proefwerken en tentamens nakijken. Een aantal docenten van het Goes Lyceum heeft zich verkleed om mee te doen aan The Masked Dancer. Dat is dus een online dansprogramma gebaseerd op The Masked Singer. En waarin collega's, medewerkers van onze locatie Bergweg dansen in een pak. Het idee is eigenlijk ongeveer een half jaar geleden ontstaan.
Ja, we waren eigenlijk een beetje aan het kijken wat we konden doen. Voor de corona iets leuks, even tussendoor. En waren eigenlijk superveel enthousiaste collega's, dus het balletje is toen gaan rollen. Elke week zenden we 1 filmpje uit. Dat zetten we op Facebook en op Instagram. En dan kunnen de leerlingen gaan denken en collega's gaan denken... wie zou er in zo'n pak zitten? En over 10 weken, dat is ook het einde van het schooljaar... dus we kunnen ook gaan aftellen... dan doen we de onthullingen. De klas die eigenlijk de meeste personages goed heeft gegokt... die krijgen een prijs. Wij zijn de presentatrices van het programma. Ja, dat was wel even nieuw, maar wel heel leuk. Krijgt dat een vervolg? Nou, als SBS of RTL belt, tuurlijk. Ja, kom maar door. Omroep Zeeland, nou, doen we ook wel, toch? Ja, Jot. In de ochtend waren er nog wel droge perioden en kwam de zon naast enkele wolkenvelden ook af en toe tevoorschijn. Je zou het misschien niet een ideale stranddag willen noemen, maar toch waren er veel mensen die even het strand en de zee opzochten. Dit is Zoutelanden. In de loop van de ochtend begon de bewolking te werken en we zagen ook dat er onstabiliteit in de lucht zat. En dat kwam tot uitdrukking in de vorm van enkele regen- en onweersbuien die later vanmiddag en ook vanavond over Zeeland zijn getrokken. Daarna kwamen er opklaringen en ook vanavond en vannacht hebben we opklaringen met rustige condities. En daarbij kunnen er mistbanken ontstaan. Morgenochtend zullen deze mistbanken tot halverwege de ochtend kunnen voorkomen, maar daarna wordt het vrij zonnig. En bij een zwakke tot matige noordenwind komt de temperatuur vlak aan zee iets lager te liggen tussen 11 en 13 graden. Maar verder landinwaarts wordt het 14 tot 16 graden en kunnen we opnieuw weer te maken gaan krijgen met enkele buien, wellicht ook met onweer. Omdat er weinig wind is, kan er op plaatsen waar de buien gaan komen flink wat regen vallen in korte tijd. Vanaf het weekend zien we een zuidwestcirculatie op gang komen en daarmee wordt ook wisselvallig weer verwacht. Elke dag is er wel kans op veel regen of buien, soms ook met onweer. De wind is dus zuidwestelijk en de maximumtemperaturen schommelen rond 13 tot 15 graden. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste nieuws vind je natuurlijk ook altijd op onze website omroepzeeland.nl.